ik ben hier bij de Breg in Waardzijn. En hier is het café, hè? Hier is het café en hier is het feest, hè? Café Wetensport. En ik zie er ook al wat bekenden, ja zeker. Want daar zit de bekendste man van de hele huizen. En daarachter de stuk ook wat bekende meisjes die hak van de week ook al troffen. En wat is het gezellig, wat is het gezellig. Nou, we gaan even het feest in nou, we gaan even het feest in nou. Is het al feest? Ja, feest, Of mag er nog meer aan je? Mag ik u wat vragen? Ja, zeker, vraag u maar. Houdt u van Friesland? Ik hoor van Friesland. Wat zeg je? Ik heb mijn het verlaaien in Friesland. Oh ja, is dat zo? Ja. Hoe is het mogelijk? Want, Maar Jonet. Net is ja. Nee, ik kom van morgen. Oh, dat is toch ook Friesland? Nou ja. Ja, dat lijkt niet in Nuthoeken, maar ja, het is wel Friesland. Dat vind ik helemaal een goede wijn. Of is dat meer? Ja, we hebben een beetje grens gevallen. Ah nee, wel verkeerd van Friesland. Maar ja, je hebt wel een mooi feest hoor van de middag? Jazeker. Ja? Ja. Mooi zo. Nou, dat wil ik even weten. Prachtig, ik ben heel mooi naar het Ziel geweest. Dat vind ik prachtig. En nou nog een liedfeestje? Ja, nou nog even een lied feestje. We nemen nog een stuk of 12 denk ik. En dan stop. Ja. Je moet ook net vallen haar, hè? Want dan kunnen wij net maar roeren. Dan kunnen wij net maar roeren. En dit was haar raar, dat was haar raar. En dan hebben we leeftijd net meer. Ja, tegen dank, hè? En een mooi feestje.